Beste jongens van Heer, welkom op de trouwbeurs in Ljouwert. Welkom bij u. Beste jongens van Heer. Beste jongens van Heer, welkom op de trouwbeurs in Ljouwert. Schitterend. Kun je me wat vinden, Froli? Oh, ja. Ja? Ja. Zeker. En waar wordt de gelukkige? Ik, ja. Oh, Ja. oké. We gaan op 1 december trouwen, inderdaad. In december? Ja. En waar is de orenhelft? De orenhelft is thuis. Die zegt, je doet me geen plezier mee. Dus die is lekker thuis blijven. Oké. Ja. Ja, is dat leuk? Ja, ik heb nog niet heel veel gezien, maar ja, je moet ergens beginnen, hè? Dus, ja, even wat bladeren voor de inspiratie kan nooit kwaad. En jij klinkt wat enthousiaster als jou. Ja, dat klopt. Het begin is moeilijk. Ja, het begin is moeilijk. Dus ja, nu voor het eerst bij een beurs. Ja, hoe is dat? Anders. Ja, anders. Ja, nou ja, de bruiloft is nog over 1,5 jaar pas. Maar Maar ze is er nu al volop mee bezig dus. ja, dat klopt. En waarom toch niet van, nou we willen wel trouwen? Ik heb de afgelopen 10 jaar, 12 jaar, continu tegen haar geroepen, ja trouwen, ik heb het 1 keer gedaan, dat doen we geen tweede keer meer. Maar ja, ik begin steeds meer van die meid te houden, dus op een gegeven moment dacht ik van nou, ik ga toch wat doen. Dus ik ben echt op mijn knietjes gegaan en ik heb haar gevraagd en nou, helemaal flabbergasted over nadenken en ze heeft ja gezegd. Dus ja, en toen zei ze van ja oké, we hebben nu ja gezegd, dan moeten we het ook gaan doen. Ja. Dus ja, en dan moeten we alles gaan regelen. Nou, uiteindelijk heb jij besloten van ik ga het vragen, omdat we eigenlijk nooit geen ruzie hebben. Nooit Ja, geen nooit, ruzie? nooit- Nee. Niet eigenlijk, gewoon nooit ruzie. Nee, Nee? Nee. nee, het kan, het bestaat. En wat is nou jullie geheim? Dat je Goed, nooit ruzie hebt? Gewoon goed communiceren, naar elkaar luisteren, respect voor elkaar hebben. Ik denk dat het belangrijkste is. Ja, maar je hebt toch ook emoties en dingen? Ja. Tuurlijk, ik word wel eens boos, maar niet op haar. Goeiedag. Ja, maar ik Grutse trouwplan. Nee, ik ben al 48 jaar getrouwd. Hoe is het om 48 jaar getrouwd te zijn? Het is wel slopend hoor. Ja. Ja. Heeft u nog wat wijze raad voor al die jonge mensen die hier nou aan beginnen? Ja, een hoop slikken hè. Ja? Ja. Het is geven en nemen. En verder daar hou ik het wel vol joh.